Op verschillende plekken in de provincie ben juster en Joet peeske vuren onderstutsen. In Elslo ging onder grote belangstelling om 11:08 juster de brand erin. Oeh, dat was. Ja, dat is warm gelijk. Lang wie het net wist, had het wel terugging kon. De droogtes zorgen ervoor dat op orenplakken in het land peeske vuren allast waren. En in Elslo roen het haast mis. Nou ja, vanochtend toen we hier waren, toen ging de wind de verkeerde kant op. Dus die ging richting de boerderij en daarna ging hij naar de tent. En nu gaat hij die kant op, dus dat is helemaal gunstig voor ons nu. De timing is perfect. Nu is het helemaal perfect, ja. En dus koert er ook in ta grote blijdschap van de honderden taskogers. Vuur is iets magisch, toch? Altijd. Ja, vuur doet dat wat spannend, eng voor een hoop mensen. Ook van blijf mijn huis staan. Hè? Mijn rieten kap houdt hij het wel. Dus ja, het is een beetje spanning. Maar goed, ze weten hier donders goed wat ze doen. Dus, Ja, wat vinden jullie ervan? Heel heet. Ja. Had je dat niet verwacht? Nee, echt niet. Nou, vorig jaar konden we gewoon er dichtbij staan, maar nu is het echt veel warmer. Ik weet niet wat het is, maar het is wel echt, het is echt fantastisch om hier gewoon te zijn. Maar is het ook wat gevaarlijk? Ja, omdat het nu zo droog is wel. Maar vind je het dan toch verantwoord dat ze het gewoon doen? Ja, maar ze hebben wel allemaal van die tanks erbij staan, dus dat vind ik wel, ja.